Wat is volgens hem nou het Frieske bloedgevoel? Dat is het Friesketalige Veskes. Ik vind dat geweldig. We zijn tussen Friestalig, we zijn zo opdracht, we brengen de band in Frieskop. En dat je dan overal en ergens op podia Frieske sprutsen wordt en Frieske zang wordt, vind ik geweldig. Hij heeft zin in een speciale shotje van de Frieske bloed. Het is natuurlijk een speciaal bloedshotje. Ik zou zeggen proost dames. Fijne Janne verder. Geniet ervan. Dankjewel, het is helemaal lukken. Oké, hoi. You think you're the only one that thinks about tough stuff. Meesken, we gaan naar de bovenzaal. Kom met mij. Oh, get out more often and Eens even zien wat hier al gebeurt. you just have to make a social sound. Eens even zien, wat gebeurt hier al? Is hier iets bezig momenteel? Ja, wij zijn in een gesprek bezig. Wij zoeken een drummer. Een drummer. Er is hier met het Fries bloed. Dus, Ik dacht, misschien hij wel zin in een drankje. Ja? dat weet ik wel, hè? Ja. Ze pakken die in het zuid en Van de zaal er ook. ja, ik ga hem al ontmoeten inderdaad. Ik ga hem al even bewonderen. Dat is Janne verder even zien. Ik zou dus een proost en nog een fijne Janne verder. Zit wel lukken. Geniet ervan. Ja, zit wel lukken denk ik. Oké. Hoi. Eens even zien wat hier al aan de gang is. Wat doe je hier bij het Fries Bloed Festival? Sjen, hè? Ja, ja. En voor welke band kom je hem? Of kom je hem net voor een speciale... Nee. En kom je hem daar... Ja, wat is dan volgens Jim de sfeer van dit festival? Dat je hem hier nog binnen? Nou, ik hoop een beetje hetzelfde als het joch destijds. Van daar kwam ik altijd, want ik ben hier in Drachten. En dat dit een hele goede vervanger is. Wees ik je hem verder nog een hele fijne Janne, geniet ervan. Zo. Het is natuurlijk ik al je meesmoedje, hè? Die is kerst en een beetje bij reunitie naar december. Hartstikke leuk, die maak ik mooi. Hartstikke leuk. Nou, geniet ervan. Fijne Janne. Hoi. Wat is de reden dat jou hier binnen? Nou, dat vind ik de correctie is. Dit is de eerste keer dat ik hier kom. En eigenlijk maak ik mijn eigen cd een beetje promoten. Ik ben van de groep Monnemoer en we komen horen week mijn eigen cd uit. Hartstikke leuk. Dus dat is eigenlijk, en de vreugden die hier al binnen. Dus dat is hartstikke gezellig hier. Ja. Hartstikke leuk. En had dit festival volgens jou ook een toekomst? Mat het blauw? Muziek had altijd een toekomst. Ja. Wat is het leven zonder muziek? Ja, dat is genieten is muziek. En dit is ook even wat oors dan het joch, even een oor geloerd. Dat is hartstikke mooi. Nou, hartstikke leuk. Ik ga je nog een speciaal drankje. Hij je er erg zin in? Het is, Ja, ik had er al hier van. Maar, ja, ik neem nog hier. Ja. Lekker. Ja, wil dit ik opnemen? Ja, dat wordt opgenomen, ja. Dus u mij even proosten naar de camera. Troost. Op een mooie joen. Op het Frieske Bloedfestival. Proost, tjoch, zeggen we dan, ja. Op een mooie joen. Wat is de reden dat Jim je via nog binnen? Even eruit. Ja. Ik kom hier van een speciale, van een band. De zadelroekers onder oren. Oké, hartstikke leuk. We gaan even zien wat er beneden duin is. Wat is de reden dat je hier via nog bij het Fries Bloed Festival bent? Deze is net zo makkelijk. Omdat ik voor de gezelligheid en omdat ik Jan en Jet ken. En Jan is een van de organisatoren. Hartstikke leuk. Dus je kom je hier voor een speciale band of performance? Nee, dat... En wat denk je van de toekomst van het festival? Denk je dat het uitgroeien kent tot het grote festival van Friesland? Tuurlijk. Dit is toch een hartstikke mooi festival? Ja, vind ik wel. Ik vind het wel bijzonder, deze programmering. Ja, dat is heel bijzonder. De beveiliging van het festival. Is hier in de toekomst misschien wel hele serieuze beveiliging nodig? Dacht ik wel, maar ja, het is nooit wij. Nee, het is altijd verstandig om het te wezen natuurlijk, ja.
van drummer van Jan Pulter van de Zaalroekers. Hartstikke leuk. Ja. Dus Joost zal zeker even bij het optreden van de Zadenroep. Ja, en ik vind alle groepen wel mooi. Ja, ik zou horen leven, hè? En wat denk je van de toekomst van het festival? Ken het nog grutter? Dat maakt trok in en er is al heel weinig, hè? Ja, voor de gewone mensen. Want verder is de lawaai hartstikke duur en dit is nou betaalbaar. Hè? Ja. Hartstikke leuk. We gaan even backstage, we gaan even bij de artiesten Sjen, hoe gezellig dat het daar is. Dus kom maar mij. Zo, hier zijn we backstage. Hier is dus binnen alle artiesten, die komen hier night van optreden, vaart optreden. Gezellig muilkoor dat de Sjen is. Ze drinken wat biertjes hier, dus we zullen even Sjen wat je nou wat leuks van het leven valt. Ik ben Janinke. Ik had die aast op de bank. Zullen we daar eens even interviewen? Ja, ik hier het jet, ja. Ben je al klaar van die optreden? Ja, haast. Maar nog een beetje uit en dan ben ik klaar. Nee, ik heb hier Union beginnen, dus ik zal er zo heen. Hartstikke mooi. Wat is volgens jou nou het Fries bloedgevoel? Ja, ik denk dat het gewoon een gezelligheid is en Fries en onder elkaar natuurlijk. Dus ja, dat is wel mooi. Dat is toch wat, zal er een overeenkomst als Fries praat. En ja, dat jou toch een bon of zo. Ja, dan vind je het leuk om hier te spelen in de lawaai? Ik bedoel, dan komt volgens mijzelf, kom je uit de omgeving of net? Ja, dat is goed geïnformeerd. Ja. Ja, ik kom hier erachter, ja. Dus ja, ik kan je heel lang wennen. Fries bloed. Twee proosten. Tjoch, op Fries bloed. Tjoch, dankjewel. Sjen is hier hartstikke gezellig. De artiesten die zitten mooi met elkaar te praten en volgens mij gaan ze alle keer reuze naar hun zin.